Waar docht dat? Dat docht Matten de Moes. Hij had een grote hamer en een heel soort spiekers. Hij slacht de spiekers met de hamer in het hout. Zo, hè? Ik ben haskleer. Even zien. Had ik nou alles wel? Twee plankjes, ja. Een grutten en een lietsen, ja. En een lange smellepeel. Ja, want die moet haast in de groen. Ja, Matten had alles. Nog 1 spieker erin en kleer is Kees. Het liep het manoeuvre. 2 planken op een peel. Wat zou dat wezen? Matten gaat er maar naar de tuin. Matten vindt het maar koudboeten. Er laat alle ges snieën. Na een skofje zit de peel rechtop in de tuin. Ja, de tafel is klaar. Nou het eten nog en dan kan de vogeltjes maar komen. Matten had een etensplankje maken voor de vogeltjes. Oh, dat is leer van hem. Want door al die snieën kunnen de vogeltjes zelfs geen eten meer vinden. Daarom helpt Matten eten van de vogeltjes. Dat maat haast op het plankje. Net op een groen verzeld, want dan kan de kat de vogeltjes opeten. Nou gauw naar Minke Moes dan. Minke Moes had van alles te koop in haar winkel. Bjentjes, paaisap, appels. Doch de bellen van de winkels door. Goeie Matten, wat kan ik voor dit waan? Goeie Minke. Ik maak een poeder met apen uit een haar. En een poeder met zinnenblompetten. Zo, Ja. hast du zo'n honger, Matten? Nou, ik niet. Nee, Minke, maar de vogeltjes wel. Oh, zit dat zo? Oh, dat treft mooi, Matten. De apen uit binnen krijgt in de reclame. Oh, nou, mooi. Matten keepert een grote poeder met apenuten. En ik nog een poetsje zinnenblompitten. Want daar binnen de voeltjes er gek op. Dus zie ik het de moes een nuddel op. En dan docht er een triet door de nuddel. Dat valt net ta. Het eer van de nuddel is maar liet. Maar het slag het hem. Ik steek de apen uit naar een nuddel. En ja, dan hel ik de triet daar terug. Ho, Matten. Ik moet me net in de pootje steken met dat scherpe ding. Hoeveel heb ik nou al? 1, 2, 3 apen uit nakkel. Oh, 3 apen uit. Maar is er nog lang net. De string apenuten maakt nog volle langer. Wat docht die moes in best. Hij had net eens in de kaarten dat er iemand naar hem zucht. Op een vensterbank zit een vogeltje met een zwart kopje. Het is Sake het zwartkopje. Sake had honger. En ik kan net bij de apenuten komen. Want dan moet het toch het ruut hinnen. En dat kan het. Lekkere apenuten. Van waar zo'n die wezen? En wat met die plank in de tuin? Moeske, ben die apenuten van mij? Matten jet neert. De ene apenut naar de oren komt aan de triet. En als de triet vol is, dan maakt het Matten vetbaltjes. Van de zinnenblompitten en vet. Die vetbaltjes maakt ik aan het etensplankje hingen. Klaar. Ja, ik ben klaar. Het feest dat kan al beginnen voor de vogeltjes. Het vetbaltje, dat hing je ik hier. En die apenuten, ja, die nog ik tellen. Matten maakt de triet aan een paar spiekers vast. Sake zit niet meer op een feestenbank. Hij had zo'n zin aan het vetbaltje en de apenuten. Hij wacht het stil op een toeken. Deun bij het etensplankje. Ik ben zo benijd. Waar zou nou het eerst naar mijn etensplankje komen? Net alle tegelijk, hé? Het verhaal hoe Matten en de vogeltjes gaat mooi verder. Lekker koesen, ontmoen.